Een lot van voor de horses en voor het. Het is volgens mij een van de dingen, de manier hoe een Fries is. Ze zijn altijd eerlijk. Dit voor mij, grote vrienden. Na mijn vrouw dan komen de eerste hinders. Ze zei het wel eens van het is oversom, maar... Ja, hè? Ja. Ik ga met een bjotje doen, dat kan ik zien. After the horses, I am number one. Hij is gek met zijn hinders. Nu ben we 4 weken hier in Nederland, maar hij mist wel zijn hinders. Maar ja, dan moet het maar even zonder doen. Ik zei gisteren met Johan en kroeg tussen hinders maar even aan. You're a good girl. Hey, you're a good girl. Hinders, dat is een passion. Het is, daar kan ik alles in kwijt. Je hebt wel eens dingen die je dwars zitten, hè? Maar dan krijg ik een paar hinder die span ik in en dan ging ik te rijden. Ja. En dat cleared je mind. Hij nam het eerst mij gewoon voor hobby, want hij werkte nog op een boerderij. Maar nu doet hij een hele protte met de hinders. Ik vind het gewoon prachtig. Maar om zelf mee te werken, dat is niet werk net. Ik maak de karren wel schoon en ik zorg voor de inwendige mens. Maar verder dan doet hij het bij mezelf. Het is denk ik wel wat een familievirus. Ik heb 3 broers die het ook in de Friese hinders zitten. Ik heb 3 zwanen die het ook alle 3 Friese hinders hebben. Nou, ik vind het schitterend dat die lied ben daar ik mee bezig ben. We hebben ook lied ben in Canada en die had die passion ook en die ging graag met paak even op elkaar te rijden. En, ja, dat vind ik prachtig. Wat is dan nou met Friese hinders? Nou, langzaam vol naar de zuid vanzelf, want we hadden boerderij en een vrouwelijke band, dus kwartier wordt dat niks. We vaak een paar valtjes per jaar. We bellen net heel vaak, maar als we bellen, we hadden altijd even over de hinders, want ik ben daar een hele grote hinders van u ben. En volgende vaak had ik ben naar Canada gegaan en ik had er ook nog een paar hinders staan, die had ik nog voor de helft mee zei. Ja. En dat is gewoon aardigheid en de mooiheid eigenlijk. Ja, eigenlijk dat steekje sensatie wat er achterweg komt en wat doet er. En krijg je nog adviezen van Heid? Ja, steken we tussen neus en lippen door en dan luister je direct nog wel van ik zou dit maar doen of ik zou dat maar doen. En ja, dan speel je ermee en dan later dan denk je, ja, nou ga ik er ook wat in. Ongemorgen. Ik ben in een tijd ben we naar Canada gegaan en dat we willen reden dat het land hier eigenlijk wat de lieds was. We hadden hier een mooi bedrijf, maar dat we voor 1 man en net voor 3. En alle 3 jongens die we wilden het inhouden, die woonden graag over. En daarom ben we toen naar Canada gegaan. Nu ben we zo wat 20 jaar verder. En het is dus, alle 3 jongens hebben boerderij. Goede boerderijen. Zoals hier in Friesland is Johan zit hier. Ik heb 6 hier met mijn oudste zoon borgen. Toen hebben we er een plaats bij gekocht. Ik ben met mijn jongste zoon 4e borgen. En dan hier is 4 alleen. Toen zei ik van, ik ben ook 22. Ik zei van, het wordt tijd dat ik me weer omloop. We hadden op een punt staan dat ik hem voor te gaan, maar om omstandigheden slagen dat net. En ben wij thuis blijven. En ben we borgen op het bedrijf van mijn vrouw en ouders. En dat hadden we wat samen volgens mij zo'n ouderlijk bedrijf. En dat we eigenlijk de reden dat wij net voor te gaan ben. Maar daarom het avontuur en aan boord zo wij daar wel aardig kennen, denk ik. De bouwkosten van de landbouwstal bedroegen 3800 gulden per koe.
Inclusief BTW. Hoeveel is het nou? Nou, reken ik maar 4.000 BTW en dan euro's. En een euro. En Ja, maar ook wel. bij deze bouw kon worden geprofiteerd van 47% werksubsidie. Ja, Dus- die inwerkt net. Nee, toen we in Canada gingen, weet zoals dit. En dat is mijn ouderlijk huis, waar ik geboren ben, waar mijn heid zelfs geboren is, en waar mijn pa en beppe begonnen ben toen ze getrouwd ben. Ik ried er nog wel eens langs, ik ried er wel eens in op team. Als ik dan goed om me heen zie, dan denk ik van, het had mooi west. Ik ben blij dat ik hier opgegroeid ben, maar ik ben blij dat ik er nog net mee was. Canada, dat had voor mij wel een helper gebracht. We hadden er ongeveer 16 hinders. Nou, ik ben eigenlijk elke maand ben ik om 12 uur, jaar ben ik in de regel bezig met de hinders. Als heel kan span ik één of twee keer span ik wat in. En de hinders die vinden dat ik prachtig. Je ziet de eertjes komen voor en daar gaan ze. Jullie komen elke keer weer speciaal. Ik ben weer ook voor de Hiestendagen, hè? Van die 18 jaar een keer, dat we wel 18 keer, maar wel zo uitzagen dat we met de Hiestenkeuring hier winnen. En dan kon je dat mooi combineren. En wat is dat dan, die dagen voor jullie? Het doortje was. Als je dan de hinders in de baan ziet, dan kan je zo'n amper de eigen droog houden. Het is emotioneel. Wat er naar voren gebracht wordt en voor licht komt, dat is heel iets bijzonders. Dit is in Ohio. We hadden van die kinderwest met 2. En nou, daar waren we aardig succesvol mee. Dat we kwamen met de kampioen weer thuis. En dat was een hele opsteker. Hadden we heel net verwachten. Maar ja, hier rond alles worden eruit. Dit is Tina. Oh ja. En de kampioen. Die is naar me neemt. Die heb ik naar haar neer. Ja. Toen ben ik nog maar 1.